Mooi. Vandaag lekker het bos ingedoken om te gaan bushcraften. Houten lepels, mokken, grote gietijzeren pannen en grote bijlen. In deze video gaan we lekker bushcraften. Bushcraft. De natuur induiken met een handjevol aan comfort items en wat gereedschap. En een rugzak vol kennis, vaardigheden die je kan toepassen om jezelf op te houden in de natuur. Kennis en vaardigheden om de omgeving waarin je zit jezelf eigen te maken. Kennis en vaardigheden om het live off the land principe toe te passen. Om zaken uit de natuur te halen waarmee je het jezelf comfortabel kan maken. Nou, dit alles om voor een wat langere periode jezelf op te houden, te verblijven in de natuur. Lees dagen of misschien zelfs weken. Nou, zoals ik zelf tegen het bushcraft concept aankijk, is het verblijven in de wildernis voor de langere termijn. De langere termijn, dus alles wat je uit de natuur kunt halen om je comfort en je gebruikersgemak te verhogen, is dan mooi meegenomen. Ik kan me dan voorstellen dat in plaats van dat je 120 liter rugzak vol trapt met spullen voor een paar weken, dat alles wat je uit de natuur kunt halen en ter plekke kan maken, een vorm geven zodat je dit kunt gebruiken, dat je dat op deze wijze dan gaat doen. Ten slotte hoef je het dan niet mee te brengen en dat scheelt ruimte en gewicht. Nou, ik ben nu niet van plan om te verblijven voor de langere termijn. Daar heb ik op dit moment helaas niet de tijd en ruimte voor. Dus ik ga bushcraft toepassen in het klein en een aantal bushcraft skills toepassen, beoefenen tijdens mijn verblijf hier. Ik heb niet heel veel ervaring met bushcraft, maar het heeft natuurlijk wel enorm veel raakvlakken met survival en andere outdoor vaardigheden. Dus je kunt je voorstellen, ik ben niet geheel een leek op dit gebied. Maar ik denk dat het goed is. En niet te vergeten is het natuurlijk een hele leuke manier om zo eens bezig te zijn in de natuur. Slaghamer. Slaghout, altijd handig als je hout wil betonnen of hout wil bewerken. Lepel. Het
maken van je eigen lepel. Nou, dan kun je zoiets hebben van: Fred, dat doe je in vredesnaam moeilijk. Dat ding weegt niks. Neem hem gewoon mee van huis en stop hem achter in je rugzak. Dan hebben we het nergens meer over. Nou, klopt. Want 99 van de 100 keer, dan doe ik dat ook. Echter, in deze setting, wat is het typische bushcraft dan het snijden van je eigen lepel? Diverse snijtechnieken komen aan bod en ik zie het op dit moment als een mooi onthaast projectje. Ik heb er super mooi weer bij en ik ga alles lekker op mijn gemakje doen. De snijtechnieken op de juiste manier uitvoeren, dus even kopie erbij. Want ik kan het natuurlijk niet gebruiken dat ik mezelf in mijn klauw snij. Ja, wat ik al aangaf, lekker op mijn gemakje bezig zijn in de natuur, onthaasten, onder het genot van een echt bakkie Bushcraft koffie. Cheers! Om te beginnen heb ik een mooi stukje hazelaar afgezaagd. Begin is er, maar ik neem eerst even een break voor wat betreft de lepel. Bushcraft lamp. 10 years plus Bushcraft experience. Bushcraft lampje. Cover. Omdat je met bushcraft vaak met open vuur te maken hebt, heb ik voor deze canvas doek gekozen als onderkomen. Nou, deze is vrij lomp en zwaar, maar met oog op de langere termijn verblijf is die een stuk meer hufteproof dan een lichtgewicht hiking tarp. Nou, stel er vallen rondvliegende vonken op dit doek, daar zit er niet meteen een brandgat in. En dat is natuurlijk wel het geval bij je lichtgewicht polyester tarp. Tentstokken. Meestal vindt bushcraft plaats in een bosrijke omgeving.
en niet boven de boomgrens. Simpelweg omdat je daar niet de middelen ter beschikking hebt om bushcraft toe te passen. Dus meestal begeef je jezelf in de lager gelegen gebieden waar voldoende voedsel, water en middelen ter beschikking zijn. Begeef je jezelf in een bosrijke omgeving, dan kun je ervoor kiezen om zelf tentstokken te maken van een stuk hout, een stok. Zodat je ze niet zelf hoeft mee te nemen. Nou, echt een typisch bushcraft dingetje dit. Sommigen maken er een hele studie van. Die zijn 20 minuten bezig met één zo'n stokje. Nou, je hebt er nogal wat nodig. Voor mij is het niks meer en niks minder dan een stok met een punt erop. Wat je de grond inramt om je tentdoek mee vast te zetten. Tien jaar plus bushcraft ervaring, sparrenbedje. Combustion. Flint en steel. Een super oldschool methode van vuur maken. Nou, er zijn natuurlijk tegenwoordig veel betere methodes op de markt. Firesteels en aanstekers enzovoort. Je zult me nu deze methode zien gebruiken. Ja, puur voor de fun. Want ik vind het namelijk een hele leuke methode om op deze manier vuur te maken. Bushcraft broodjons.
Cotton, katoen. Het is super handig als je zelf vuurstarters kan maken. En zeker op de lange termijn, als je op een gegeven moment door je meegebrachte vuurstarters heen bent. Nou, op deze manier kun je een stukje katoen in een blikje leggen. Met eventueel een gaatje erin. Die leg je in het vuur, zodat je een verkoold stukje katoen krijgt. Nou, dit hoeft maar 1 vonkje op te vangen wat jullie al zagen. En vervolgens kun je het in vuur en vlam blazen. Bushcraft papiertje om. Cheers.